Een live autootje. Deuren van mijn leutje grieze auto draai ik op slot. Mijn zware tassen pak ik van de grond af en dan wil ik richting huis lopen. Op dat moment komt een vrouw, mijn van rechts, te gemuiden. Dag, groet ze mij vriendelijk. Ze heeft een lach om haar mond. Hoe oud zal ze wezen? Ik geef een jaar of 70, 75. Maar ik vind stoer om leeftijden te schatten. Verhaal die van vrouw u. Kom je dan op meestal in de wisse, als een vrouw mij op de man afvraagt om haar leeftijd vast te stellen. Maar deze dame, want dat is het, een dame, wil het niet met mij hebben over leeftijden. De lach om haar mond wordt breider, als zij mij met een hemelse blik in haar ogen vraagt, is dat autootje van jou? En met knik ze naar het steen, waar ik mijn kar geparkeerd heb. Ik keer me om en vroeg, die grieze door, mijn niet? Ja, is haar antwoord, die grieze. Ah, wat een live autootje. Ik begon te twijfelen. Bedoelt zij mijn wogen wel en heeft ze geen ander op togen? Nou keert zij zo een kwartslag en wist naar boven. Kijk, daar woon ik, helemaal boven in die flat. Ik kijk liek op een parkeerplaats uit. Ach, ik heb mij veel te downdoos, maar ik heb belangstelling voor alles, weet niet wel. Je hebt nu een autootje volk op angste plek staan, hè? Dat zei je gouder. En ieder molen zie hem starten en trekken langzaam op, want ik ben kamerrieder, nechte heer in verkeer, of heb ik mis. Dan kijk ik met mijn volle verstand je autootje no, en dan denk ik bij mezelf, ach, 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 wat toch een live autootje. Zo'n schattig wonkje. Ze smaakt met haar lip, alsof ze netensbord voor zich stond had, zo groot als een wolkenraad en boordevol met de lekkerste gerechten. Zij staat op punt van aanval. Verzorgd ABG pratsen, het algemeen beschoof grunners. Wat mag ik zeggen? Ik kijk de vrouw eens toe, Bimi staat de schouder aan. Zo zijn een poer onder het mous loopt met hem. Of het zij ze wel alles hebben, maar de beste trilden van de eerde of zoks wat, het ze ze niet allemaal meer op richie. Dan zal ik je meelien met haar hem mouten. Zij draagt een permanentje en het zet er veel van of komt zij net bij kappervoet. Een keurige verschien, maar haar proot door kink naar recht ver op kring. Wat wil ze eigenlijk van mij? Zit zij zomaar een broodje verlegen? Is zij eenzaam? Het begint mij ongemakkelijk te worden. En ik wil mijn zware tassen met boschop met lijf zo gaan mogelijk een rustel brengen en u pakken. Zit zij misschien een haast over probleem en weet ze nog niet recht of ze midden over de mat vallen zal? Zij wist weer nog parkeerplekken en weer het zij mijn auto stief en verzier. Dik en dure auto's geef ik niet om. Ik heb ook geen lood verstand van die ding. Wie hebben ze of nooit een gehad, mijn man en ik? Mijn man kon trieden uit onder de knieën kriegen en zak de avond voor het examen. Zo down is de probleem. Maar daar wij met een jonge vlotter aan de riddel gingen en mij alleen achterluid met mijn poedeltje, dacht ik voor me al. Ik wou dat ik mijn eigen kap volgt haar en was ik nou gewoon in bezit wees van Ribbewies. Nou, zo is toch makkelijk, hè? Niet, hè? Ik kan overal komen en ik ben niet af en nader afhankelijk. Een grote door heb geen spierverlet van. Mijn leutje, daar kan ik het wel mee doen. Die is mijn mans genocht. Zo'n nazi hem bijvoorbeeld. Daar zou ik toch gelukkig mee wezen. Van Nijs keek zij verlekkerd naar mijn boschopwoontje. Ach, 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 wat een schattig, snoezig live autootje, mee. Daar mag niet je wel heel slim wies mee wezen. Nou ken ik wel een verhoor op aangegaan van dat die auto eigenlijk helemaal niet van mij is, maar van mijn vader. Maar omdat mijn vader wegens gezondheidsklachten van ouderdom zich om deuren niet meer uitkomt, gebruik ik zijn karregie om boschop voor hem te holen. Ach, wat heeft dat mens er eigenlijk ook met te maken? Zei ik dat nou goud en lapt het waterhut aan de mond uit, begint zij te kwielen van wellust. Ze let een paar druppels mondvocht op mijn schaamvaden, liet het. Ik volg haar blik secuur. Noem me het touw liet, kik ze nou stief naar de achterkade. Ja, man, zei het kofferbak in de loer. Daarmee doet ze een paar stappen naar voren touw, streelde om en onder het kreunen van prikkelende woorden geeft zij een beste flik op het gries ding van blik, terwijl dat zij u erop van, oh, wat een lekker kontje, wat een lijf lekker ding, dat autootje van jou. Ah, zou je dan een ritje mogen gaan met ons beiden?
Wil die mij dat plezier wel doen? Ja, het zou niet lang duren, ja, een half uurtje of zo. Dan heb ik mij al dik tevreden stellen en blieden moet. Of zou zij toch haar probleem met mij kwijt willen en is mijn auto alleen maar mijn heuvel om af te laden, van waar het echt om te doen is? Zij moet toch ergens beginnen. Straks neugt ze mij nog bij haar in huis. Dan ben ik te mooi klaar met. Zij staat nou zo dicht bij mij dat ik ken haar oren maar op. Uit haar mond rok zij nou zure room. Mijn zwijtkleden zouden ze ook wel gelden laten. En misschien rok zij mijn zoerigheid onder de arms. Ach, dit maakt mij echt laat schoon. Ik heb ooit wel ergens lezen dat een zure zwijtlucht bij manlui vragen seksueel opwendt tot en met. Misschien gaat erop voor een bepaald soort vragen, wel zal zeggen. Zij zal ondanks de jongens misschien met een medelijd een over de klaren veegt hem, als ze naar lusten wil, omdat ze vrouw geschouwjuffrouw wees was en een jonge jongen. Zet vast zo'n klieren van jong in de klasse, in de houke zet en om zijn bovenbroek en daar zijn onderbroek hier om delen trokken, om met haar blote handen en haar scherpe nagels zijn kontje kermis te geven. Onder die bezigheden rijp zij uit van, oh, wat een lijf, lekker autootjes doe je. Doe het ook, die versnelde spookie. Nou meneer, ik ga naar u zo. Ik wens u het beste touw en ik hoop u binnenkort weer te zijn. Tot gauw, hè? Ik schrik op uit mijn gedachten. Ik ben ineens weer bij zin. Onbeweeglijk als een lanteerpolenstok op stroor. Ik kijk de vrouw nou als ze voortlapt. Zij schoedelt met haar beeld. Even laten zij de vertroon van haar boom wonen verschijnen. Uitbundig zwaait ze naar mij en zij lacht. Ik steek mijn hand op naar haar en vervolgens gooi ik rechtsaf en ik schuif mijn woonstroor in. Mijn zware tassen op mijn arm muidig van het tilden.